heldere kippenpaddenstoelensoep. Schil 1 winterpeen en snijd in stukken. Was 1 prei en snijd in stukken. Was een halve struik bleekselderij en snijd in stukken. Doe 2,5 liter water, de winterpeen, prei, bleekselderij, 4 scharrelkippenpoten, een half bakje tijm, 2 laurierblaadjes en 2 theelepels zout in een soeppan. Breng aan de kook, zet het vuur laag en laat zonder deksel 1,5 uur trekken. Schep af en toe het schuim eraf. Doe ondertussen 15 gram gedroogde porcini en 15 gram gedroogde shiitake in een kom. Schenk er 75 ml sherry en 75 ml kokend water over. Laat 15 minuten weken. Zeef. Houd apart en vang het vocht op. Neem de kip uit de pan. Zeef de bouillon en vang het vocht op in een pan. Voeg het paddenstoelenvocht toe aan de bouillon. De groenten en kruiden worden niet meer gebruikt. Snijd de geweekte paddenstoelen fijn. Ris de blaadjes van 1,5 bakje tijm. Maak 600 gram verse paddenstoelen schoon en snijd de grote paddenstoelen in kwarten. Snijd 2 tenen knoflook en 8 gram dragon fijn. Snijd 4 shallotten in dunne ringen. Verhit 20 gram boter in de soeppan. Fruit de tijm, knoflook en shallotten 5 minuten op laag vuur. Voeg de geweekte en verse paddenstoelen, peper en eventueel zout toe en bak 5 minuten op middelhoog vuur. Voeg de bouillon toe, roer door en laat op laag vuur nog 10 minuten trekken. Haal ondertussen het kippenvlees van de bouten en warm nog 5 minuten mee. Breng op smaak met peper en eventueel zout. Roer de dragon erdoor en serveer. Zo maak je heldere kippenpaddenstoelensoep.